Goedemiddag dames en heren, jongens en meisjes en hartelijk welkom in Sittard. Verzin op bezoek in de stad van Teun Hermans. Verzin op bezoek in de stad van de Oktoberfeesten. En verzin op bezoek in de stad van de Kenjeroptocht. Want de komende uren gaat hij hier door de straten trekken van de historische Sittersche binnenstad. We begonnen met L1 verslag van Doorn. Dat over onder andere met oud-stadsprins Wim Klaassen. Wim, goedemiddag. Goedemiddag Tom, goedemiddag kijkers. Ja, in 1966 was Sticht stadsprins van de Marotte in Sittard. Dus kennen ze als geen andere vertellen wie dit er hier aan toe gaat. Maar we gaan eerst naar Jolijn, want Jolijn staat ergens op de straat en gaat vanmiddag ook verslag doen voor ons. Hallo Jolijn. Hoi Tom, ja, ik sta nu op de straat van Sittard en ik ga niet het verslag vanaf de straat doen. Ik ga bij de lui langs de kant pielen wie de sfeer is en wat ze van de optocht vingen. En natuurlijk ook de Kenjer in de optocht, want ook ik heb vroeger metgelopen in de Kenjeroptocht en ik weet hoe spannend het is. En ik wil ze dan ook heel veel plezier wensen. Spannend voor de Kenjer, maar ook spannend voor de stadsprins van de Marotte. Dat is Arno Laurent Deteren, Arno de Driede Heischer. Want de Kenjeroptocht is in Sittard traditioneel ook de intocht van de stadsprins. Waarom is dat zo eigenlijk, Wim, dat het de intocht is van de prins? Ja Tom, dat gaat natuurlijk toch al heel wat jaren terug. Als ze benoemd is, wordt uitgeroepen, wordt geïnstalleerd. Maar het volk van Sittard in grootste getalen, zal ik maar zeggen, heeft hij nog niet gezien. Daarvoor wordt ze natuurlijk ook een intocht in die stad hebben. En daar is op enig moment ook de Kenjeroptocht aan gekoppeld. Dat is historie, dat hoeven we niet allemaal te vertellen, maar dat is op dit moment wel zo. Dit is in de Duipelmeg. Sinds jaar en dag zijn ze hier vertegenwoordigd in de verschillende optochten in Sittard. Want neven de Kenjeroptocht kennen ze hier ook de grote optocht op vastelavond zondag. Ja, en ze vergen die straat vrij voor wat kommigheid. Klopt Tom. Ja, dat is zo. Ze hebben die bessen in de hang en ze maken de straat zuiver. Want de prins, oké, er ligt geen rode loper, maar het wil natuurlijk wel fijn zijn als de straten weg zijn, ontdaan zijn van de rommel en door zijn zuiver. Ja, Sittard staat ook wel bekend als het Marotte-riek. Marotte, de vastelavondsvereniging. En dat woord Marot, dat komt eigenlijk uit het Frans, is afgeleid van Marot. Wat was dat in de Marot? Ja, en de Marot dat was een narrenstaaf, Tom. En ja, dan is het niet wie te zoeken, hè. En Marot, een narrenstaaf, een nar, Marot. Ja, de narren horen ook bij vastelavond. En daarvoor is destijds gekozen voor die naam. Er staat natuurlijk ook symbool der narrenstek voor zelfspot, voor het gekke karakter dat natuurlijk hoort bij de vastelavond. En we ook deze schitterende geschminkte gezichten bieden. Kijk eens. Ja, en dat is het wat natuurlijk nu allemaal te zien is. Vroeger waren dat maskers, maar de hupsgelijk, de zelfspot hoort ook bij de vastelavond. De macht wordt durven gedragen aan het volk en geeft dus het bestuurlijke een beetje vergek zitten, laat voor het zomaar nemen. En dat is wat alle wielen nog altijd gebeurt. Geen maskers meer, geschminkt, ook zo. De muziek speelt natuurlijk ook een belangrijke rol in deze Kenjeroptocht. Want zonder muziek geen vastelavond. Ze kennen in Sittard twee traditionele harmonieën. Dat zijn onder andere de Philharmonie en de Sint-Joep-harmonie. Er zijn er nog veel meer die er voorbij zullen komen. Maar daar in de verte komt die eerste traditionele harmonie. De Sint-Joep, oftewel de Perk uit Sittard. Dat klopt, ja. En zie openen deze Kenjeroptocht van vandaag. Ik moet zeggen, het is niet zo dat onder dezelfde harmonie voorop loopt. Er is een bepaald roleringssysteem in wat het optochtcomité heeft zich laten invallen. En dat is maar goed ook. En daar is ook iedereen content met. Maar nu de Sint-Joep. Majoretten en twirl, Elisabeth, met volkring Elisabetjes. En als we de emancipatie hebben, achteraan in het midden, ja hoor, Elisabeth met de rollerblok, en dan in de blom. Ja. En de rest van de tegen de zielenmusjes. En ik nog een grapje van mij. Ja, we houden het net over Teun Hermans, een van de bekende Sitterder. En wat hier gespeeld wordt door de Sint-Joep, dat is een gloedje nieuwe Teun Hermans medley. Kijk in het flesje en slik me dan.
We zijn ook te volgen via Twitter. Deel uw ervaringen over deze Kenjeroptocht met de hashtag KOZ. Dat staat voor Kenjeroptocht Zittert. Dan kent u bijvoorbeeld over de Sint-Joep verhaal kwijt, want die heeste hier in het Zittertje ook wel de Pijk. En dat Pijken, dat komt van Pijk Zwart. En dat heeft ook mee te maken dat in 1899, toen de Sint-Joep-harmonie, oftewel de Pijk, werd opgericht, er heel veel lid werden die schoonmaker waren. Ja, die schoonmakers die maakten natuurlijk de schoonbrein pijkzwart en vandaar dat het ook wel de pijk werd genoemd. En daarom hebben ze ook die zwarte kostuums aan. Dat is geen uitvormig en ik ben toch niet de jongste meer. Maar klopt, Tom heb zo gelegen in. Maar pijken heeft natuurlijk ook te maken met gooien op die lampje. En als ze blauw als mos, dan is het nodig dat ze die luppen vochtig maakt. Dus dat zal er ook wel mee te maken hebben. We zien hier het herkenbare beeld van Zittert. De Patiskerk, zoals ze dat nemen. Dan even stad Zittert. We hebben de Chinezen zitten, de Limburg. Dat is echt dat traditionele beeld dat ze iedere keer terug zien komen. Ja, dit is de doelgroep waar we het allemaal voor doen. Die kenjer in Zittert. Want zonder vastelavond hebben ze natuurlijk geen spas, geen plezier. Maar ja, die kenjer die zullen de vastelavond op een gegeven moment over moeten gaan nemen. En vandaar dat de Marotto hebben gezegd, in samenwerking met het optochtcomité in Zittert, dat de optochten organiseert. Dat moet ook echt een optocht zijn voor die kenjer. Scholen lopen erin met, maar ook jeugdharmonieën, zoals deze. Jeugd van Vrijburg, enige boezen. Sowieso niks even aan de kant te horen. Eindhoven overigens ook de organisatoren van het LKZH afgelopen jaar. Het Limburgs kampioenschap Zatenharmoniekes. Ze hebben het jaar daarvoor in 2013 gewonnen. En dat betekent dat het dan dit jaar, afgelopen jaar in 2014, daar in Eindhoven werd georganiseerd. Is overigens ook gewonnen werd door een nieuwe Zatenharmonie. Zatenharmonie Jongvlees uit Deteren. Die lopen ook met in de Kenjeroptocht, die zijn verlaten. Maar die mogen dus komend jaar, dit jaar is dat dus dat LKZH gewoon organiseren. Vooral eens even kijken hoe Jolijn staat. Want volgens mij Jolijn staat zich bij die blauwe groep die van daar achter in de verte zit. Ja, ik sta nu bij de badjes van de vlieger. Ja, kunt je een beetje uitleggen wat het is, de badjes van de vlieger? Nou, verzint je in de badjes en dan letterlijk goed gedrag. En het is gewoon een superleuke show. En ja, het is gewoon... En wat voor badje besteed? Zo'n badje. Ja, gewoon een badje. Heb je ook allemaal zelf gemaakt? Ja, allemaal zelf gemaakt. Zijn die ook een leuke bril? Zet hem eens even op. Daar komen de badjes. Ah, leuk. Heel veel plezier nog in de optocht, hè? Ja, dankjewel. Ja, super. En dan moest je zich voorstellen door gewoon werken zo'n mooie aan voorbereiding aan vooraf om dit allemaal punt 1 te bedenken, maar punt 2 allemaal uitvuieren. Ja, dat klopt om. En als ze één woord centraal hebt en dan moest er al die ideeën op gaan uitvuieren, wie ziet dat hier laten zien, dan kan ze er alleen maar de hand voor een laten gaan en applaus geven, want het is toch een geweldige groep en ze hebben leuke woordspelingen, dat is allemaal te zien en ze hebben er, wie zelf gezegd, hebben ze heel veel werk aan, maar het heeft zich geloond. Ja, badjes dat staat natuurlijk op de kenjers zelf, maar sinds kort is ook het waterdruk hier in de traditionele stadsgrachten van Zittert. In het verleden was dat al het geval, is een hele tijd niet het geval geweest, maar sinds enkele jaren stroomt er weer water door de traditionele stadsgrachten. Ja, met die badjes zouden ze daar ook terecht kennen. Ja, dat is inderdaad een mogelijkheid. Ik weet niet of er zoveel tegelijk erin kennen, maar dat zien we dan wel weer. Maar zeer dat water terug is, hebben we ook nog de activiteiten in Zittert wie de badeende race die de andere club wordt georganiseerd. Kortom, het is ontzettend actueel op dit moment. Ja, ik heb met de kikkers over dan liggen. Urten natuurlijk ook een toes in die badjes. En wat wel grappig is om te vertellen, we hebben het over de Kenjeroptocht, dat is de intocht van de Stadsprins. Vroeger kwam de Stadsprins via de Berken. In een beurtje kwamen we van de Keutelberg aan.
Kappelkus, die horen er ook bij. Ja, en als je het allemaal kunt lezen in het zitten, is het warm. Ze zijn te oud voor de grote en de kleine optocht. Dus nou ja, dat is het thema van hun. Ze lopen nu met wie dat volgende week heet. Dat zou ik niet durven zeggen. Ik denk niet dat we ze dan terug zijn, maar daar zijn ze te oud voor. Dit is Sint-Joep even gezien. Oude Hermenie uit Zittert. Maar deze Hermenie is nog ouder. Het is de Philharmonie. Er is heel veel sterkte. En die 3,5 kilometer is toen nog zo lang weg. Dat ze aansprak nog in de visie terug. Ja, te veel! Links onder de camera, links boven de camera. We hebben een prins en dat spelen ze net voor niks. Want de stadsprins van dit jaar is lid geweest. Het klarinet en basklarinet gespeeld hier bij de Phil. Jolijn, hoe steeds dicht? Oh, ik stond hier bij een geweldig kuppelke. Isa en Femke, als ik het goed heb, hè? De meisjes van Zittert. Kunt ze een beetje uitleggen wat dat is? Nee, ik weet het niet. Nou, dat zijn eigenlijk, ik kan het ook niet echt goed uitleggen, maar veel vonden het wel leuk om dit nou te doen. Dus, Ja, wie bent zo? Zit je er zelf op dat idee gekomen of is dat met de mama's samen gebeurd? samen met de mama's. Heb je ook samen met de mama's geknutseld? Ja, En heb ze er lang met geknutseld? ja, best wel. En wie vindt ze tot nu toe in de optocht? Ja, leuk. Nou, heel veel plezier nog allebei. Succes! Schattig hè, de ene heel verlegen en de andere zegt, nou, ik doe het woord wel, ik vertel wel wat die dames van Zittert, wat het inhoudt. Want dat zijn eigenlijk, ja, ondernummers, vrolijke ondernummers in het Zittersje. Die nemen zich de meiden van Zittert en die zin zoals ze dat die zeggen, greus, trots op de stad hè. Ja, Tom, dat klopt, ja. Dat is van de laatste jaren. Die hebben zich verenigd inderdaad in die club, wat ze net zei. En het is wel leuk om even te vertellen van deze twee, die hebben tot de dag van vandaag zijn die met de man met geweest. Ze gaan nu voor de vierde keer met. En met die Kenjeroptocht met. En ze hebben gezegd, nou, nu door we de lijn. En dat gaat goed lukken, dat zien we zo al. Maar dit is een perfect voorbeeld van wat de Kenjeroptocht is. Er wordt wel eens gezegd, de Kenjeroptocht wordt door volwassenen gebruikt als sprengplank naar de grote optocht. Over een wijk hier in Zittert. Maar deze twee laten wel echt zien wat dat inhoudt. Eens even kijken wat we hier zien. Ook veer kunnen muziek maken. Dat is een groep bewoners van Pergamijn hier uit Zittert. Die ook al voor de vierde keer met gewoon Tom. En die groep die direct na de vastelavond gewoon die bijeen zitten en gewoon ideeën doen voor op te treden het jaar daarna. Het zijn lui met een handicap en ze vinden het fijn, je ziet het zelf, om met te gaan in de Kenjeroptocht, want dat zit er toch altijd nog een beetje in die lui. En een prinses, die hebben ze ook, die Pergamijn. En een prins volgens mij ook nog. Dus die spelen de echte vastelavond, spelen ze na. Overigens, de Marotte Zittert, die hebben ook veel aandacht voor lui met een beperking. Ieder jaar is er de gehandicapte vastelavond op de Goonsdig voor de echte vastelavond. De Marotte en de Stadsprins die gaan dan ook in volle getalen naar de zaal van de Sint-Joep Hermenie, die we net al hebben gezien. En dan vieren ze vastelavond met de gehandicapten, want die horen er uiteraard ook bij. Dat is wat gans in het verleden in Zittert altijd heel erg voorop heeft gestangen. Ook voor de georganiseerde vastelavond, Tom, want heel wie druk in de historie wordt dus in Zittert heel veel gedaan, laat ik maar zeggen, voor de armlastige lui. En dat is natuurlijk een grote groep, maar die zijn in het verleden nooit vergeten geworden. Er zijn altijd activiteiten rondom her gekoppeld. En je moet zo meteen eens goed kijken naar wat die lui allemaal om de nek hebben hangen. Want daar hing de jaarorde van de Marotte Zittert. Alleen bij de Kenjeroptocht kregen ze niet een echte jaarorde, maar een replica. Zeg maar een nagemaakte jaarorde. Ook deze groep heeft die omhangen, werden er ruim 2000 van uitgedeeld vandaag. En die replica's van de jaarordes, die overzin, die gaan op de gewoon zich voor de vastelavond naar de gehandicapten die ook vastelavond dan vieren.
Je kan je voorstellen, kijkers, dat die replica medailles, nee, laat ik het anders zeggen, dat die medailles in dit geval inderdaad Tom zijn het replica's, maar daar houden ze zich om, zus wie ze zich ook houden. En met het grondboodrapen, een broodje te snappen, dat is voor de kinderen het geweldigs. En een groter plezier, denk ik, kunnen ze niet doen. Deze luzin op Zeuk nog het. Interactie met het publiek. Eens kijken of we kunnen loesteren wat ze zegt. In ieder geval zin van de teek. Het gezicht is roze, dat zo kennis slaan op roze. De vastelovensslagen, gezongen door Paul Joyesse. En gecomponeerd en geschreven door Tij Wessels. Tom, ik geloof dat ik weet wat het betekent. Het tekenzingen is het wat ook in Sittard zijn intree heeft gedaan. En wat in het Sterfhuis wordt georganiseerd. Om de 3 jaar. Ik denk dat het daar met te maken heeft. Ik zie het op het breed staan, tekenzingen. Dus dat zal zeker ook een invalshoek zijn geweest. En wanneer is dat tekenzingen? Nou, dat is dan voor de vastelovend uiteraard. Want er is natuurlijk op verschillende dagen van alles te doen. En om de 3 jaar wordt het georganiseerd in het Sterfhuis. En er werden liedjes van gans vreugde gezongen. Maar ook natuurlijk de lestenslagers. En een geweldige middag, Sterfhuis. Immer te klein, dat is al gauw natuurlijk. Maar het is een geweldig fenomeen. De allereerste slager die hier in Sittard is uitgebracht is Alaaf de Marotte. Werd op de maandag van vastelovend samen met het liefblad De Papegaai geïntroduceerd. Van tevoren werd dat ook nog gerepeteerd ergens in een zaal. Kwamen de lui samen om dat in te studeren, om dat tijdens de vastelovend natuurlijk te kunnen zingen. Maar tegenwoordig is het zo dat het volk van Sittard een belangrijke stem heeft bij het bepalen wat de slager wordt. Want in de zomer is nog nemers zitten denken aan de vastelovend. Dan is de Sint-Rosa kermis. En dan hebben ze een tent hier in Sittard opgezat. En daar komen dan de vastelovens zangers bijeen. En die zingen daar dan hun nummers. En dan mag het publiek kiezen welk nummer ze het beste vinden. Ja, Tom, dat klopt helemaal. En dan toch even een klein intermezzo. Ik gun het me vast niet kwalijk, maar ik ben een van de gelukkigen geweest die dit jaar op die Marotte-cd is komen te staan met het liedje wat ik heb geschreven, Os Papegaai. En waarvan ik op Bonaire met een vriend van mij de muziek heb gemaakt. Ja, want dat doen ze vaak. Jullie gaan vaak op vakantie en dan gaan ze op een strandje in de zon die nummers bedenken. Ja, dat weet ik niet of dat zo is. Maar ik hou dat liedje al heel lang op de plank liggen. Maar ik vond geen die mij daar... En ik heb dat ook een keer komen naar boven. En toen heb ik gezegd, nu gaat het gebeuren. Weet ze wie die stek is? Dat die meisjes vast hebben? Nee, dat zou ik niet even zeggen. Dat zou ze heel oneerbiedig zeggen een stek, maar het is een pelo. En een pelo. Ook weer uit het Frans, net als Maro van Marotte. Maar zeg nee, een stek, het is echt een pelo. Ja, dat is duidelijk, hè, Tom. We zien daar de bulkjes hangen. Geschoten wordt er niet, maar ze hebben dus natuurlijk het OLS als thema gekozen. Ze lopen verschut. Nou, als ze zo is dat absoluut niet zo. En ook deze harmonie, zeker niet. De kenjeroptocht is dat iedereen met kent lopen. Als je gisteravond in de kroeg een groot idee hebt en dan hebben ze de pakjes toehangen, dan kan ze zeggen, nou, ik loop op de zondag voor de vastelovend met de kenjeroptocht. Maar het geldt net voor de muziekgezelschappen, die moeten zich wel van tevoren aanmelden. Ja, ik zag dat net ook. Het was overigens een kapel die daar net langs ging verhogen op die kist. Dus even kapeltjes en harmonie is natuurlijk toch wel een beetje een verschil. De jongens zijn stapelgek van hou op die kist. En dat is meteen het brukske. Nou, deze groep verzint de kisten. En ze laten zich natuurlijk niet kisten. Dat zit hier duidelijk. Het kenjerdagverblijf, het kuukske natuurlijk. Een eigen kenjerboerderie hebben ze hier. En dat beelden ze uit met verschillende beesten. Een kou zit er al, een kuken, een bie. De boer moet er natuurlijk ook bij zijn. En dit zou wel eens een boerinnenprinses kennen zijn. Dat is prima ook zin. Het verken daarachter natuurlijk.
Ja, want dat is het bijzondere van het Kuukske, Tom. Dat is dat het een kinderdagverblijf is wat een beetje anders is georganiseerd en ingericht dan de normale kinderdagverblijven. Niet met richtige speeltoestellen, maar alles op een natuurlijke basis. Basisschool Euverhoven, Jolijn. Overhoven en Gerspante Kroon. Kunt je dat uitleggen? Wat betekent dat, Gerspante Kroon? Wat beeld je uit, weet je dat? Wat lief? Wat beeld je uit? Nou, dat ken ik niet zo goed uitleggen, maar de anderen wel. Maar je hebt wel ook met geholpen aan de pakjes maken en het schminken en zo. Wie vroeg wordt je vanmorgen al op? Ja. Wordt je al vroeg op? Ja, ben ik. Maar het is wel allemaal mooi erop bij de schmink. Ja. Heel veel plezier nog. Dankjewel. Ja, die basisschool Euverhoven die doen eigenlijk niet zo heel erg veel aan het zelf maken van de pakjes. Want in Euverhoven, dat is een wijk in het Zittersje, daar hebben ze ook een vastelovensvereniging, de Narren. En die zijn verantwoordelijk voor het onderwerp, maar ook voor de pakjes. Dus de kinderen zijn daar niet heel erg bij betrokken. Dat is per definitie natuurlijk ook niet direct nodig, want ja, het zijn toch allemaal kinderen wie ze zijn. En laat die dat zelf eens gaan maken. Bijzonder is toch dat zo'n vastelovensvereniging bij de Narren verbonden is met Zitter zich hier toch tuint op die manier. En daar is een geweldige bondje rood-geel-groenig ook door een straat te trekken. En dit is de prins, niet de stadsprins, maar desalniettemin is er wel belangrijk. De wijkprins van de Narren. Ja, en hier moest ze lef voor hebben. Lef hebben om zelf als kleine jong mee te lopen in de Kenjeroptocht. De Marotten gaan natuurlijk ook met de tijd en hebben dus ook social media, Facebook, Twitter, maar ook een eigen televisiekanaal. Ja, een eigen televisiekanaal natuurlijk. En hij zal er ook wel onderdeel van uitmaken, want daar staat neem eens veilig voor Marotte TV. Hoeft zich ook niet onveilig te vuilen, want Marotte staat voor spas en lol, dus dat zal wel allemaal goed komen. En ook L1 deed met inderdaad aan het sociale gebeuren. Hashtag KOZ, tik het in op Twitter. Dan zie je wat andere lui vandaag vertellen over de Kenjeroptocht. En zelf mogen ze natuurlijk ook een berichtje de wereld insturen. Uit Lammerich komen ze. Ligt dicht tegen Zitterdaan, maakt onderdeel uit van de gemeente Zittert-Geleen. Ook weer een grote groep. Ja, en ze brengen het liedje lekker kijken. Ze zijn tweede geworden op het Kenja Vastelovensliedjesconcours. En dat is ook terecht als je ziet wie ze dat hier brengen en wie ze zingen. Geweldige schone groep van de Lemburg, de basisschool Lemburg uit Lammerich, ja. Het is populair hè, om mee te doen tegenwoordig als basisschool en dat KVL. Mooie publiciteit natuurlijk, als het eraan midden is. Ja, en een eigen liedje, dat maken ze ook. Betrekt natuurlijk de Kenjer ook bij de vastelovend en bij de muziek. Ik ben heel erg benieuwd hoe onze Jolijn op dit moment uithinkt. Ja, ik sta nu bij de meisjes van Gans Zittert Bakt. Kun je dat een beetje uitleggen? Ja, Gans zit op bak, maar veel bakken er niks van. We kunnen er helemaal niks van. Oh, nou, bent je alles op bakles geweest dan? Wat zeg je? Alles op bakles geweest dan? Ja, nee, dat is het probleem. Misschien moeten we dat maar eens gaan doen, denk ik. Ja. Ja. Nou, en ik heb ook gehoord dat jullie een heel leuk motto hebben, dus als jullie dat nog een keer willen doen. Ja. Gans zit op bak, maar veel bakken er niks van. Hey, zo gaat dat. Natuurlijk gebaseerd op dat televisieprogramma. Heel Holland Bak, heel populair. Kieken voor lu nog. En dat is natuurlijk ook een inspiratiebron voor lu die met de vastelovend midlopen in een optocht. We moeten ze alleen nog zitterskallen hebben, Wim. Ja, maar dat komt vanzelf wel. Dat bakken we er ook wel in, hoor. Dat komt dik van elkaar. Trouwens, vroeger in de Kenjeroptocht ging men ook met dingen die eetbaar waren. Peperkoken, hè. Die zijn liedjes gemaakt waar de peperkook een verlame rol in speelt. De Staf van Heuver heb ik genoemd, ik weet het niet, maar het is wel toepasselijk. Peperkoken medailles zo ook nog volgens mij vreugde. Die werden ook nog goed gedeeld. Ik heb vroeger nooit zo geld verdiend. Peperkook of geen peperkook, dus dat weet ik niet.
vastelovens recept. Kumpie achter deze zaterharmonie aan. Daar hoort de peperkoop trouwens ook bij. Ik heb het net verteld. Zoals bij leverboos en noem maar op. Hè. Dat soort dingen zijn goed voor de vastelovend. Een goede boom. En dit is typisch Zittisch Oukook. Het is een nummer van Teun Hermans. Overigens uitgebracht in het jaar dat de opa van de huidige stadsprins Arno III prins was hier in Zittert, want het zit in de familie. Moest ze alleen even uitleggen wat Oukook is, want dat zullen heel veel u niet weten. Oukook, dat is een soort klitswater. Misschien zeiden ze dat wel, hè? Dat is een vermenging met drop en met water, bijvoorbeeld. En ze verkopen zo van die hoessnoepjes, hè? Ja. En dat zwart wat er vanaf kwam, dat deden ze wel eens in het water. En dan gingen ze dan met klotje en dat noemden ze dan Oukook. Ja. Vandaar ook. Fles en klotsch. Ja, en dat zie je voor je ook. Ja, dan komt de hoos los, dan komt de proos los. Geef het aan de kleinste kinderen in de lodge. Dat is een aantal woorden uit dat liedje. In een dorpje, nee, niet van die. Zo begint het onder andere. Ja. De Marottenkapel heeft een jubileum. 6 keer 11 jaar bestaan ze. Het is heel simpel. Het is de kapel die de activiteiten van de vastelovensvereniging oploestert. Helemaal in het begin werd dat gedaan door de Philharmonie. Maar dan hebben we het echt over jaren geleden. Dan houden de Marotten in zitting en dan zeiden ze... Ja, het zou wel leuk zijn even er muziek bij hebben. Laten we de jongens van de Philharmonie vragen. Maar op een gegeven moment dachten ze... Nou, we moeten dat toch iets vaster organiseren. En toen hebben ze dus de Marottenkapel in het leven geholpen. Jolijn, waar best ik? Ik sta hier met een kuppelke. En iemand zei een vod op een kussentje. Kent zich een beetje uitleggen wat je uitwilt? Brengt weg de vod nog. Oh, en wieso dat? Ja, dat wordt een leuk idee, dacht ik weer. En wanneer zit je met dat idee gekomen? Is dat al maanden geleden besloten? 3 weken geleden. En toen heb je ook zelf de pakjes en zo allemaal in één gezet? Nee, die had je weer gekocht. Oké, nou, heel veel plezier nog hè? En succes ermee. Ja. Ik draag hem de vod nog. Het is een bescheiden vetje, dat kan ik wel zeggen. Dus dat vult met qua gewicht. Ja, de nonnenvod hebben ze natuurlijk ook, hè? Ja, die hebben ze ook, maar dat wordt hier natuurlijk niet met bedoeld. En dan moet ik zeggen, dit hoeft de kinderop zo te spelen. Dat is allebei nog eens die groter zijn nog. Dan nemen ze de langere de vod nog terug. Ja, leuk idee. Het zijn de zaterharmonieën die ook op de vastelovens maandag meedoen aan het truitenconcours. Er komen heel veel kapellen bijeen om gewoon vastelovensmuziek te spelen. Ja, en dit was toch een bijzonder harmonieke. Het zaterharmonieke is een van de alleroudste zaterharmonieën van Zittert. Besteedt nog altijd. Geweldig dat ze toch nu maar die opvolging vinden en nog altijd present zijn. Het moet rijmen, meter voor meter, geeft het beter. En dat de ganse optocht lang, hè. De meid laat steeds maar weer een beetje wier leggen. Vanmorgen op Facebook gezien dat er ergens richting Bangladesh zit. En dan was je dus dat er richting Rob. Multiculti is een kenjerleedje dat door een basisschool in Zittert is uitgebracht dit jaar. Ja, dit is ook wel het multiculti echt is. De Lupia's overal. You never walk alone. Sambal bij. Ja, op de markt die in Zittert is zijn natuurlijk wel heel erg actueel. Want ze komen net van de Almere af, langs de sneeuw zie je op de hoop. En hier in de overkant het wokrestaurant. Dus ja, ze kennen als ze tekort hebben, gauw door het nieuwe voorraad halen. En u gaat er nee, misschien gaat lekker langs de kant presenteren, dat weet ik niet. We hebben overigens ook berichten gekregen in aanloop naar deze kenjeroptocht uit Hongkong. Want een oud stadsprins van Zittert, daar zit daar voor het werk. Maar zijn kenjer die lopen vandaag met in de kenjeroptocht. En hij zegt, jongens van L1 veel succes, want ik ga nog even kijken. Hier vanuit Hongkong, dus internationale allure. De alombekende vastelovensslager van de Golden Earring. Laten we morgen de vierde marking. Dit is basisschool aan de Meulen.
aan de Meulen is op zoek naar een nieuw honk. Dat hebben ze gevonden. Dus kijken of weer Jolijn kennen vinden. Heb je het al gezien? Jolijn, hoe best ik? Ik sta hier met de basisschool aan en die hebben een nieuwe honk gevonden. Wat is de nieuwe honk? Kromschot. In de Kromschot. Een school wordt te veel leerlingen. Ja. En daarom heb je een nieuwe honk moeten vinden. Ja. Ja. Zo druk ben je op school? Ja. Oh, nou, je loopt ook met een hele grote groep. Zit je vanochtend vroeg opgestangen? Pietje. Wie laat? Ja. En is het allemaal gelukt met de pakjes en zo? Wie lang zit je er mee bezig geweest? Weet ik niet. Heel lang. Heb ze niks geholpen? Nee. Dat is gewoon aangetrokken. Nou, heel veel plezier dan. Dank je. Nou ja, het is natuurlijk ook heel erg lastig als kind. Natuurlijk, ja, allemaal die pakjes in één moet stevelen. Dat is natuurlijk niet te doen. Vandaar dat er ook gezag is, ja, die ouders moeten wel met als begeleiding. Om de kinderen toch een klein beetje te helpen. Wat opvalt is natuurlijk dat de kleurage voor een groot deel besteedt uit de kleur roze. Het zal ook niet vreemd zijn, maar ik wil het toch voor de kijkers in Limburg even uitleggen. Roze is de titel van het winnend vastelavondsliedje van de Marotte van dit jaar. Ja, die basisscholen die hebben het lastig, want dan moeten er toe door het dalend aantal leerlingen. De Peterschool is bijvoorbeeld een andere school die al toe is. Ja, de leerlingen die daar vandaan komen, die moeten dan naar andere scholen toe. En die scholen waren dan groter en moeten op zoek naar nieuwe ruimte. Nou, basisschool aan de Meulen is daar een voorbeeld van. En we zullen die school ook later vandaag nog terug gaan zien, want zo meteen gaan ze ook optreden naar de Kenjeroptocht. En laten ze het Kenjerliedje horen dat ze vorig jaar hebben gemaakt en waarmee ze ook mee hebben gedaan aan het Kenjer LVK. Het KVL is dat. Ja, kijk eens, Marotte-cirkel wordt hier gezegd, hier mag je wildbeesten waar nog naar binnen. Het is een historisch verhaal hier in Sittard. Het is ook een wildbeest daar binnen gelopen daar in die kerk wat je ziet. De Paterskerk, ja. De leeuw Azar, die is de kermis, is ontsnapt en door de kerk inleidt. Maar er is niks gebeurd en dat was toch wel een wonder. En dat is nog altijd tot op de vandaag van vandaag actueel. Het is inderdaad een bekend verhaal. Waar tijdens de Sint-Rosa-kermis, toen kwamen natuurlijk die wagens voor de cirkie de Maarde op. En toen waren er op de zondag van de Sint-Rosa-processie, ook heel bekend die in Sittard, waren er een mes in die Paterskerk. Alle lui zoten in de kerk, maar de eigenaar van een van die kooien houdt die kooien niet goed afgesloten. En toen zijn 2 leeuwen ontsnapt en 1 leeuw is die kerk ingelopen. Hè? Dat was Azar, ja. En we kennen het van hier niet in, maar aan de zijkant van de gevel van die Paterskerk, daar is een fragmentje wat dat uitbeeldt waar de leeuw Azar op staat. En de Sint-Rosa-processie die trekt nog steeds in de zomer op de laatste zondag van augustus naar de Sint-Rosa-kapel op de Kolleberg. 1675 is die kapel afgekomen. En Sint-Rosa, dat is de beschermheilige van de stad Sittard. En dat klopt om. En dat is ook een dag waarop voor jullie die niet meer in Sittard wonen, den dag terug naar Sittard komen. Just we noemen de Kenjeroptocht. Geweldig om dan die oude gezichten weer te zien. Deze jongens komen uit de dorp waar ze altijd een boetezitting hebben. Niet de gewone boetezitting van Venlo, maar de boetezitting van Münstergelijn. En dit was de militaire kapel uit Münstergelijn. Ja, en die militaire kapel, Tom en Kiekers, is eigenlijk een afvaardiging van de drumband van het gelijknamige korps uit de Münstergelijn. Van de drumband Juliana heet die. Aangevuld met Gert Partners en Gert Vriend. Toch ook aandacht voor die Einzelgänger, hè? Want die jongens lopen natuurlijk tussen de kapellen en tussen de grote groepen in. Het is wel duidelijk wat deze man deed met de blinde geleide hondje.
Ja, en hij loopt treffend, zou ik ook willen zeggen, als eindselganger achter die militaire kapel, want hij was oorlogsinvalied. En misschien hoort er nog wel bij, maar dat weet ik niet. Ik zit er werkjes bij, dat is de zin. Het is het traditionele beeld, het keert ieder jaar terug. We benuimen het ook ieder jaar. Die kenjer die metgaan met de optocht, de pap en mam, duwen in een wagen. Maar het is frisje, dus er moest wel goed ingepakt zijn. En dat levert deze aandoenlijke beelden op. Kijk eens. Ze slopen de ganse optocht volgens mij. Ze kregen er helemaal niks van met. Ja, het woord liggen speelt hier natuurlijk de hoofdrol. En het zou ook niet goed zijn als we die kleine snaken makkelijk een snackskus in het en ook de ganse optocht moesten laten lopen. Dus er is een passende oplossing voor gevonden. Ja, dus is natuurlijk dat kenjer zo'n rondje puberteit komen, dat ze dan iets minder met de vastelovend hebben en denken dat vastelovend vooral het drinken van alcohol is en Hollandse meezingers met brullen. Maar dan, als de puberteit voorbij is, dan proberen de Marotten, maar ook het optochtcomité in Zittert, toch die jeugd weer terug te trekken in Zittert om toch dat traditionele vastelovend te vieren. En dat deed deze groep ook aan met. Jolijn is erbij. Dat is moeilijk te verstaan, want ze maken veel lawaai. Iedere groep heeft natuurlijk ook een wagen bezig, zo'n bolderkar die gedroogd zit. En daar staat dan zo'n hele geluidsbox in. Dus kijken of we in poging 2 wel maar Jolijn toekennen. Jolijn Heursels. Ja, ik hoor dich nu luid en duidelijk. Gelukkig. Ik sta nu met iemand van de Kolleberg. En bij jullie is het feest. Waarom is het feest? Omdat het carnaval is. Omdat het carnaval is. Volgens mij woont de Vos Marotte van de Marotte ook hier, hè? Ja. Bij jullie in de week. Ja. Natuurlijk extra feest. Ja. En ga je hier nou nog lekker feestje vieren? Ja. Ganse carnaval? Ja. Zien dat ze die arm gebroken heeft. Ga je het wel in optocht? Ja. Ja, gaat allemaal goed? Ja. Prima. Nou, heel veel plezier nog, hè? Dank u. Hoi. Schattig hè Wim? Ja, absoluut ja. Ja, heel volmondig, alles is goed en danken op het laatste en hoor je dan als afsluiting. Ja, geweldig. Want ja, de Marotten hebben er nu Vos Marot. Dat is de leider van de vastelovensvereniging. Dat was Harry van den Broek, maar hij heeft gezegd, nou jongens, ik heb het zoveel jaar gedaan. Het is tijd voor immers met nieuwe ideeën, immers met een nieuwe frisse wind. En dat is Frits van Beek en hij is sinds dit jaar de nieuwe Vos Marot. Ja, klopt om. En ik ben er ook persoonlijk heel erg blij om, want Frits Kumbus uit ons vastelovensgroepering familie bijeengeraapt. Dus we hebben ook feest. En dat mag ik toch ook wel even zeggen. Ja, Frits de Eerste regeert het Marottenrijk. Verzuiken de nieuwe toon. Ik zei het al aan het begin, het is de stad van Teun Hermans. En Teun Hermans, daar blijft, en dat zal er de komende jaren ongetwijfeld blijven, een bron van inspiratie voor heel veel optochtdeelnemers. Kiek in het glasje en slik hebben we al gehoord. Ook koken hebben we al gehoord. Maar ja, is er na Teun Hermans een andere bekende zitter erop gestangen? Deze groep is in ieder geval op zoek naar de nieuwe toon. De juiste toon, de nieuwe toon. We zien op Sint-Barbara en Zonderboom, ook in de autonomie. Die nog steeds volgens mij zo weer. Ja, dat is zo goed. Sint-Barbara uit Sanderbout. Ze spelen de Marottenslager van een paar jaar geleden, Jodelaar.
Wederom gemaakt door Thij Wessels, gezongen door Paul Joyesse, die ook dit jaar roze heeft gemaakt. En dan nog komen deze twee. Ja, dit is toch geweldig, Tom. Kijk eens, als je dit ziet, ik lig in een deuk, het is toch dik zo simpel. Het is toch dik zo eenvoudig. En het is toch dik zo aandoenlijk. Zeker nu met die kinderoptocht. Geweldig leuk idee. Nou ja, ik weet zelfs geen andere dat ik dit soort ideeën op de meest gekke momenten ook te binnen scheet. Want de best natuurlijk in aanloop naar de vastelovend best in het bedenken van, ja, wat zou ik dit jaar doen? En het kent gek gewoon, als je op de fit zit, zou ze zomaar dit idee kunnen krijgen. Ja, dat Of een auto. Ja, inderdaad. Op de meest onverwachte momenten kunnen ze invallen. Dan hoeft ze niet per se veel met een aantal uur bijeen te gaan zitten. Dat gebeurt spontaan en dan is het meestal ook wel het leukste jaar. Als je de 40.000 en 50.000 luurstander hier naar schatting van de plissen langs de kant. Er is weinig concurrentie op de zondag voor de vastelovend, dus voor u die trekken hier naar zitten. Ja, en wat voor hier zin, dat moet we eens even uitzoeken. Dit is de basisschool die daarna komt. En Jolijn, waar heb ze biedig? Ik heb bij Miss Biemik van basisschool De Hoever. En De Hoever is uit zijn jasje gegroeid. Wie kent dat? Nou, vorig jaar is de Petershow gesloten en een heleboel kinderen daarvan zijn naar De Hoever gegaan. En daardoor is De Hoever uit zijn jasje gegroeid omdat er zoveel kinderen bij zijn gekomen. En hij is daarom heel groot geworden en dat we over in de optocht op beelden. Ja, ik zie het. Veel te klein jasje. Heb ze niet koud? Nee. Nee. Wie is vroeger gezegd dat we vanochtend opgestangen om dit allemaal te schminken en alles? Om 10 uur moesten we op school zijn. Dat is vroeg. Ja. Ja. Nou, heel veel plezier nog in deze optocht, hè? Ja, dank je. Ja, het is te zien. Kijk eens met wie vullen ze zin. De Gustav Hoever School, protestantse school van oorsprong. Maar heel veel leerlingen van katholieke scholen, zoals bijvoorbeeld de Petruschool, die dus toe is. Die zijn hier naartoe gegaan. Ja, en dan wordt de school natuurlijk groter. En dat bedenkt ze dan een onderwerp bij. Uit het jeske gegruid. En wat een werk zit erin om al die pekjes klaar te maken voor de vastelovend. Ja, Tom, en dan is ook gelijk verklaard waarom dat er dus los van de kinderen natuurlijk toch een aantal volwassenen met moeten lopen. Ja, geweldig. Ja. Sponsoren, ja, inderdaad. Dat ze zich daar maar in ere houden, want als dat een sponsor is, we hebben nogal wat activiteiten in het zittetje, dan kunnen ze best goed gebruiken voor later, natuurlijk. Ik weet niet of er al een prijs om het hangt. Ik zou het me zo kunnen voorstellen, want doeren die daar optocht werden die prijzen uitgereikt. En dan mogen ze toch ook volgende week bij de grote optocht nog een keer metlopen, hè? De ereprijzen, ja, dat klopt. Daar hebben ze gelegen. De ereprijswinnaars van, ik dacht alleen de grote groepen, die maken de volgende week maken die dus in de grote optocht meedoen, ja. Dit is wel echt geweldig. Sponsoren! Ja, ik blijf het zeggen, dit blijft echt de kenjeroptocht ten voeten uit. Er zijn wel 2 begeleiders bij, maar de hoofdrol is voor de 2 jongens met de sponsen aan de oren. En dit wordt weer een basisschool. Verzin verslingerd aan de vastelovend. Basisschool Laarhof, Laaraaf, hopen ze ook wel met de vastelovend. Dat kunnen we ook doen weer te leggen op. Basisschool Laarhof, die zijn verslingerde vastelovend. En wat een kleuren en wat een spontaniteit. Het is toch ongelooflijk. Zoveel spas aan lol. Zoveel kinderen. We hebben dat eens een paar keer gezegd, kijkers, maar het is ongelooflijk wat hier zich door de smal zittische straten slingert. En ze zijn en dat gaan ze vastelovend dan ook automatisch verslingerd. In het verleden waren het vaak groepen die zich bijeen raapten en zeiden weer op metlopen met de kenjeroptocht. Maar de laatste jaren heeft hij toch verplaatst naar de basisscholen. En deze basisschool Laarhof is er al veel jaren bij de kenjeroptocht. Lopen vaak met. Ja, het meteen ook in de laatste plaats gaat te maken met het feit dat de prins natuurlijk in zijn regeringsjaar zoveel mogelijk scholen probeert aan te doen. Zoveel mogelijk zich te laten zien. En veel gaat natuurlijk. Daarvoor zijn ze in de optocht. Jolijn, doe je steeds bij een deelnummer van deze groep? Ja, ik sta bij Emus van de Laarhofschool. Ja, je zit verslingerd aan de vastelovend. Wie kunt dat zo? Wat is zo leuk aan de vastelovend? Dat je, je speelt ook heel vaak met kinderen die je niet kent. En dat maakt het leuk.
En het verkleden en zo? Ja, ook. Vind je ook heel leuk? Ja. Jullie zien er echt prachtig uit, een prachtige groep. En nou heb ik me laten vertellen dat jullie iets anders zeggen dan Alaaf op de Larovschool. Wat zeggen jullie? Laraaf. Mooi. Nou, Laraaf. Laraaf. Ja, Biedt dat deze zeggen we gedag. ook. Ja. Ja, chic. En de zus daarachter zussen al dat bijvoorbeeld de Philharmonie alweer druk is. Want het is in de Kenjeroptocht, dus de route is lang genoeg om iedereen te laten zien wat er gebeurt. Maar ja, wel in een lange stoet, dus die jongens zijn al klaar. En die stond te wachten op de appelsienenregen, net als Dislu. Maar dat kregen we straks. De Westkniepers. Die sloot aan bij het onderwerp verkniepen er niet tussenuit. Met foam gemaakt zo te zien. Ja, kijk eens hier. En hij giet er ook nog erbij. Het heeft ermee te maken dat Veluwe natuurlijk met de vastelavond, het blijft heel jaar terugkomen op wintersport gaan. Heb zich dat wel eens gedaan, Wim? Als echte stadsprins, oude stadsprins, best wel eens op wintersport gegaan over een keer niet naar de vastelavond. Oh ja, maar niet met vastelavond natuurlijk. Nee, maar oké, wel maar- wintersport. Nee, zeker niet. En ik zou me absoluut ook alle horen niet de kop trekken. Maak ze nu nog doen als dat ooit een keer zo gezien gebeurt. En dat zou ook nooit gebeuren. Nou, dat is bij deze vastgelegd in het rieke archief van L1. Als het fijn. een keer gebeurt, dan halve deze beelden terug. En deze uitspraken. Maar ja, er zijn natuurlijk wel Veluwe die dat wel doen. Hè. Die denken, ja, we hebben een week vrij. We kennen vastelavond vieren. Maar we kennen ook natuurlijk even lekker van wintersporten. De Kenjer hebben vrij, dus die hoeven niet van school te halen. Maar deze groep deed dat niet. Die blieven echt trouw aan de vastelavond. Dus wat dat betreft, Wim, kent ze zich bij hun aansluiten. Nee, dat is prima. Dat zal ik er nog zeker doen. Maar ik heb bij de oud-prinsen meer dan genoeg te doen. Dus ik gezet me volgend jaar misschien ik wel bij de oud-prinsen lopen. Kijk eens. Ja, chic hè dit. Er zijn ook veel ouders die andere ouders weer motiveren om mee te komen. Hè? Ja, zeker. Die zeggen, oh, daar ken je op toch in zitten. Dat is chic, dat is schoon. Dat moet ook een keer met. En dan komen het jaar daarna natuurlijk weer nieuwe ouders die zeggen, nou, ik wil vooral wel eens zien wie dat geeft. Maar laat van niet vergeten, het draait hier om de Kenjer. Het draait om de Kenjer. Ja, alsof ze dat nu niet zeggen, want ik zie meer grotere dan kleinere, maar die zijn verschillend als je die grotere moet zeggen. Het optocomité heeft zich dat toch ook te harte genomen en heeft op enig moment gezegd van het moet toch een kinderoptocht blijven, dus ze proberen toch op verschillende manieren de optocht, kinderoptocht te laten zien. Jolijn, kan je het mitzingen, dit nummer? Dit is het nummer namelijk van... De vastelavond zit Teun echt Hermans. wiegegehad. Ja, inderdaad. Wieso dat? Ik vind vastelavond heel leuk. Ik zou het graag kunnen zien. Ik heb allerlei fijntjes en maskers. Dus als ik het zie, de vastelavond zit nog wiegegehad. Ieder jaar weer erbij bij de vastelavond. Ja, Wat staat er nog op het programma? maar blij. Wat staat er nog op het programma deze vastelavond verder? Wel door de straat te springen met vriendjes en zo. En ik laat het wel even met haar komen. Heel veel plezier. Je dank. Sean zit die spruk de jongen, hè? Ja, en heel volwassen weer ermee omgegaan. Het zit gewoon erin, daar kent ze niks anders mee. Dat is een automatisme. En dan is er... Hoppakee! De vastelavond zit met wie gegoten. En dat, ja, dat is wel duidelijk. Hè. Alle attributen wat maar gaat met vastelavond te maken heeft, die het om zich heen hangen. Gaat terug naar de paskamer, gaat weer zijn spelke doen. De Zuus in veel optochten in Limburg wagens mittrekken in optochten. Dat is bij de Kenjeroptocht taboe. Hier blijft het bij dit soort kerkers, maar echt grote vastelavondswagens, echt van die robuuste grote wagens, dat is weggelegd voor de grote optocht over een wijk. Het doel van de Kenjeroptocht is echt om het Kenjerlijke te benaderen. Springende clowns door de straat, beesten, noem het maar op. Geen echte beesten, maar beesten die ze natuurlijk nadoen. En dit soort kleurrijke groepen. Dat is echt de Kenjeroptocht ten Veuten.
Ja, Tom, en soms breekt nooit wat in het wet. We hebben het gans aan het begin van de Kenjeroptocht gezien. Wie de groep bewoners van Pergamijn. Maar dat geeft natuurlijk niet anders. Dat is gewoon noodzakelijk. Maar voor de rest, dat is helemaal gelijk. Het is meestal lopend wat hier gedaan wordt. En af en toe een weigeltje of een kerkje of wie ze het ook wil snemen er tussendoor. Maar dat is dan ook om het uit te beelden, om het duidelijker te maken. Basisschool De Tovertuin is dit. En die hebben het vastelavondsleedje, het kenjerleedje van de Marotte gemaakt dit jaar. Multiculti, hij is dat. Ja, de prins net op Bielub, maar ook de andere kenjer. En die zit natuurlijk van verschillende komma af. Er zitten nu natuurlijk uit Limburg bij, maar ook van boven de rivieren, uit het buitenland. Misschien uit Marokko, misschien uit Turkije. Ze lopen allemaal samen in de groep. Ze zitten samen in de Schoolbank. En vandaar het nummer Multiculti. Natuurlijk een thema wat gans past in deze tijd, het multiculti. En dat ze daar ook nog een liedje van kunnen maken wat dan zo geweldig succes heeft. Dat geeft toch alleen maar aan hoe belangrijk dat is. En als we dan gewoon meneer met omgeet, dan kent ze daar alle kind mee op. Zelfs met een Kenjeroptocht en Zittert kent ze mee doen. Iedereen begrijpt het. Geweldig, we zien dat nu beelden. Op deze basisschool zullen we straks nog terugzien. Want dat nummer Multiculti, dat gaan ze zo meteen terug nog een keer laten horen. Optochtcomité in Zittert is de club die de optocht organiseert. Deze Kenjeroptocht, ook de optocht van de wijk. En dat doen ze sinds 1963. Want die andere club, de Marotte, waar we het al vaker over hebben gehad, die zijn eigenlijk in 1881 opgericht om de optocht te organiseren. Want dat ging toen heel lastig qua financiën, maar ook qua planning. Dus we hebben de Marotten zich bijeen geroepen en zijn de optocht gaan organiseren. Maar op een gegeven moment werd dat ook voor die club weg te veel. En toen is het optochtcomité Zittert in 1963 in het leven gekomen. Primeur voor de Knevenie uit Nieuwstad. We lopen voor de eerste keer met die in de Kenjeroptocht. En dit zijn de Nijdprinsen. Dat moest je even uitleggen. Wat zijn de Nijdprinsen? Ja, het woord zet het al, Tom. De Nijdprinsen, dat zijn lui die dus eigenlijk al in de loop van al die jaren genoemd worden. En waarvan de naam door Zittert rondging van dat wordt de nieuwe prins van dit jaar. Nou, dat is er dus nooit van gekomen en die hebben zich op enig moment verenigd in een club. En dat is het convent van de Nijdprinsen 1988 voor de eerste keer hun optreden gedaan. En het zijn bekende Zitterse jongens die dat tussen zitten. Om een voorbeeld te nemen, Zef Schurgers, de initiator van de Oktoberfeesten in Zittert. Hij is ook evenementencoördinator bij de gemeente Zittert-Geleen, dus hij is verantwoordelijk voor de kermissen. Zit ook bij deze club. Nooit is hij prins geworden, maar zijn brouwer wel, hè? Dat is namelijk Bert Schurgers. Stadsprins is hij ook van de Marotte geweest, maar Zef Schurgers dus nooit. Ja, inderdaad. En u zag ze net, het zijn allemaal bekende jongens uit Zittert. Dat is ook zo. Ze zijn ook, hebben niet de beperking van het niet getrouwd zijn. Dus ze kennen degenen die nog niet getrouwd zijn nooit meer prins waren. Wie dan ook, niet weg te denken. Ook al vanwege het kolderieke en ludieke wat ze altijd doen. Ze hebben immer geweldig goede ideeën en dat wordt zeer goed ontvangen. Ze organiseren bijvoorbeeld ook de Nacht van het Oud Wief, donderdag voor de vastelavond. Kortom, heel actief. Ja, neven bekende manslui zijn er ook bekende vrouwlui uit Zittert. Deze lui waren nog in het nieuws een paar weken geleden. De Flanelle Lepkes organiseren ieder jaar de vrouwlui-zitting. Maar dat is in het thema van de motorclubs, de Hells Angels. En de houden ze op een gegeven moment gaat mot met. Ze houden het logo gebruikt van de Hells Angels voor
het aankondigen van die vrouwenuzitting in het thema dit jaar van de Hells Angels. Maar daar waren de Hells Angels zelf net zo blij met. Nee, dat klopt. En ze dreigden ook met een rechtszaak. Nou, dat pleit was gauw beslecht. Dus ze hebben eieren voor hun geld gekozen en hebben op een analytieke manier de uitstraling aan gegeven. En dat kent je nu zien ook. Jolijn, hoe ben je tegen op dit moment? Ja, ik sta nu even om het publiek, de reactie van het publiek te peilen. Wat vind je tot nu toe van een optocht? Ik vind het geweldig. Maar die kinderoptocht is immer schoon. Immer schoon. Altijd schoon. Wat vind je zo schoon eraan? Zijn dat de groepen? Die kinderen. Dat heeft me gekend. En dat moet ook. Hè. Die kinderen moeten het doorlaten. Want veel zijn uitgeschakeld. Heb je vroeger ook metgelopen? Ja, natuurlijk. Ja? Ja. Maar er waren het niet zo schoon als nu. Gaat het weer een beetje kriebelen nu? Ja, nu is het prachtig. Geniet er nog van? Ja, dat doe ik. Ja, want de Kenjeroptocht hebben we nu gehad. Dat sloot vooraf. Maar nu komt een belangrijk onderdeel. Dat is namelijk de intocht van de Stadsprins. En daar gaat een bepaalde volgorde aan vooraf. We beginnen met dit pret, met de intocht van de Stadsprins. Daarachter komen de Bielemen. Dat zijn deze jongens. Ja, dat klopt. De Bielemen horen natuurlijk ook al bij de vasteloven, zeer jaar en dag. En wat heel bijzonder is, er zitten 3 Bielemen lopen. Normaal gesproken zijn het er 2, maar er is 1 bij gekomen. En dat is een jong die niet verzitterd is. Hij is van Gelijn, maar hij loopt in de middenjaar, zeg ik nu. Hij weet alles van zitter en van de vasteloven. Dit is onvoorstelbaar. En dit is de jong die tijdens zijn afscheid als Stadsprins nog zei: vorig jaar na de Kenjeroptocht hebben we gebuikt. Want al die lui die waren er vermicht tijdens de zittische vastelovend. Nu is er oud-prins Michael den Dekker. De steamclub, Wim, hij moet de vlag dragen. Hè? Dat is de traditie. Ja, dat klopt. Dat is de traditie. De aftreinde prins dreeg in de eerstvolgende optocht dreeg hij de vaan van de oud-prins. Hij beheerde ook de centen voor dadelijk als hij gepitcht wordt. Kortom, nog altijd een heel belangrijke taak. En ik moet u zeggen, lieve kijkers, de oud-prinsen, het is een club die bestaat uit 39 personen. Daarvan lopen er 36 momenteel met hier in de optocht. 2 zitten er, oké. En bij de intocht van de prins mogen we dus nu nog kijken. Hoort natuurlijk ook muziek. De leden van de Zittische muziekvereniging, de muziekfederatie, die wisselen elkaar af. En Leijenbroek moet Zittert de Sint-Jan, aangevuld door leden van Broek Zittert. Die hebben de eer om dit jaar vooraf te gaan aan de prins. Tom, en bijzonder van dit korps is dat in hun gelederen hebben ze ook een prins, de jeugdprins Ruud de Eerste van carnavalsvereniging De Kempernazen, lid van de fanfare Sint-Jan uit Leijenbroek. Bij de Stadsprins hoort natuurlijk ook een prinsengarde, komt uit Kullen, afgeleid van de Rheinische vastelovend. Daar houden ze dan een tijd, een prinsengarde. Maar op een gegeven moment houden ze in Zittert zo gaat, ja, zo'n prinsengarde, dat moet voor ogen hebben. Neemt ter bescherming van de prins. Ja, het ziet er natuurlijk ook heel chic uit. Ja, ze hebben die inspiratie gekregen toen in 1980 Kullen en Zittert op bezoek waren. En ze daar natuurlijk die garde zogen. En toen hebben ze gedacht, dat moet hij toch ook kennen. 81 hebben ze zich gepresenteerd aan het volk. En ze zijn helemaal weg te denken in Zittert en bij de prins. En zo werkt we langzaam toe naar het hoogtepunt. De intocht van stadsprins Arno III. Maar natuurlijk hoort ook de vastelovensvereniging bij, waar we het al vaak over hebben gehad. Hier zijn ze, de Marotte Zittert, opgericht in 1881. En sinds jaar en dag verantwoordelijk voor de organisatie van de vastelovend. En dit is hem, de jongboren Dombreed, Arno III. Een ontzettend speciaal moment voor hem. Maar ook voor de man die links neven hem steekt. Want Vos Marot, Frits van Beek de Eerste,
die ook voor het eerst op deze openingswagen van het optochtcomité staan. Ja, en we hebben het straks al even erover gehad, over zeg maar het Marotteblote wat in die familie zit. Arno de tweede 1955 stadsprins, Arno de derde nieuw stadsprins, Frits van Beek de Nieuwe Vos Marot. Kijk eens, we hebben vandaag een hoop nieuwigheden te melden en geweldig. En chic hier weer op de voorgangers van Frits van Beek, Van Oschmeets, grootvorst tegenwoordig. En verzin hem dan nog net zitten, hij komt er net bovenuit. Harry van den Broek. Hij is net grootvorst. Maar de afgelopen jaren heeft hij het Marotteriek geleid. Het geeft me even de gelegenheid om, nu is er juist weer even uitbeeld, maar die papegaai, de scepter van de prins, dat is weer in alle eer hersteld. Zeer een aantal jaren overigens. Er hebben ooit 2 krullen aan die nonnenvot gezeten. Dat houdt te maken met een akkefietje wat de toenmalige prins Huub van de Kremer weer boete zit er even de orde moest regelen. En nu is die nonnenvot weer wie ze zin moet, ene krul. En dan is de hoeskamervraag. De denkt zij is heel zwaar, dat tank. Maar wie wil werken, denkt ze? Ik heb geen idee. Het is lang geleden dat ik de Klommel in de Einde heb gehad. Maar toen zaten er ook nog 2 krullen aan, dus de waarde gaat zwaarder. Die zit altijd erneven. 700 gram is het. Nou kijk, daar kent ze niet met. Daar kent ze niet met de vastelavond wel met helpen. De scepter van de vorst zal heel wat zwaarder zijn. Dan hebben we het eigenlijk voor kilo's. Hè. Ja, Jolijn probeert er nog even bij te komen. Ja, dat beste Jolijn. Ik ben bovenop de wagen stond ik in Neven, stadsprins Arno de Driede. Ja, net zit er binnengekomen. Wie wil ze dit? Ongelooflijk geneten. Hartstikke chic. Wie wil u hier langs de kant staan? Dat is onwaarschijnlijk. En winken en die kleine kinderen die smelten. Oh, geweldig, geweldig, geweldig. Geneten. Absoluut geneten. Staat er nog op programma deze vastelavond? Oh, dat moest me genoeg niet vragen. Ik geniet nu van deze dag. Ik weet dat we het morgen weer hartstikke druk hebben. Maar nu geneten, nu metmaken. Over 2 weken is het voorbij, dus laat gaan. Morgen, dat zijn we morgen weer. Ik heb een hele goede organisatie achter mij. De Marotten, die regelen dat fijn voor mij. Dus ik geniet, dat is alles wat ik hoef te doen. Heel veel plezier. Dankjewel, dankjewel. Ja, pure emotie, Severie. Hij zit in de modebusiness. Hij reist de ganse wereld over. Hij heeft in China gezeten, in Brussel, daar werker. Gestudeerd in Doorn, in Amsterdam gewoond. Dus het is een echte reiziger. Overal in Euren scheet er naartoe. Maar Zittert, dat is zijn toestad. En ja, de zus dat toch wel heel chic vindt. En daar de scepter, de joie over het Marotterie. Tom, het straalt er inderdaad vanaf. Hè. Vol in beeld nu. Geweldig. Achteraan, traditiegetrouw, de Zatenharmonie, Nooit bijeen. Al die andere verenigingen die wisselen qua volgorde, maar deze jongens die lopen achteraan. Belofte maakt zout. We hebben nog een tijd geleden gezegd. Het is wel goed om even te vertellen dat er 2 verenigingen zijn hier in Zittert die belangrijk zijn voor de Kenjeroptocht. Dat zijn de Marotten, dat is de vastelovensvereniging. Maar ook het optochtcomité is heel belangrijk. Sinds 1963 organiseren ze de grote optocht, maar ook deze Kenjeroptocht. De Kenjeroptocht, de afgesloten wordt door de Appelsinenregen. Maar is het tijd voor optredens van de deelnemende groepen, onder andere ook de Kenjeroptocht. Er werden Kenjerleedjes gemaakt hier en dit zijn de leerlingen van basisschool Aan de Meulen. Het Regenslok is het nummer dat ze vorig jaar hebben gezongen. Nog over nu naar luisteren.
basisschool aan de Meulen met het Regenschok. Het nummer dat ze vorig jaar op de cd van de Marotte hebben gezongen. En dat ze ook tijdens de Kenjeroptocht hebben laten horen. We hebben het gezien. Veel basisscholen die hebben zelf een nummer gemaakt. Die trekken dan met een bolderkar met een grote geluidsinstallatie erop met. En het optochtcomité heeft ook gezegd, nou vanaf volgend jaar gaan we een nieuwe categorie introduceren wat betreft de uitreiking van prijzen. Dat is namelijk de categorie kerkers. En dan gaan we ook die basisscholen die een hele act eigenlijk op zich opvuieren in de Kenjeroptocht, gaan we belonen. We gaan kijken waar dat het chicste heeft gedaan. En die school met de juffrouws en de meesters die meedoen, werden door dan voor beloond. Daar is er stadsprins Arno de Driede. De appelsine die staan al voor hem. Die zullen zo meteen gaan uitsmieten. De familie komt erbij. De pap, de mam. En daarachter stellen zich op de Marotte. Dan zou ze verwachten dat het een rood van 11 is. Maar tegenwoordig moet de vastelavond door meerdere lu georganiseerd werden. Het is te omvangrijk geworden om het door 11 lu te laten doen. Dus zijn het er nu bijna 20 die Marottes. Dus allemaal bij elkaar optels. Dit is het Prinsenmeisje. Dat is duidelijk te zien uit Breda. Dit is dus de vastelavond in Brabant gewend. Maar dit jaar maakt ze hem dus ook voor het eerst met in Sittard. Overigens ook jeugdprinses geweest daar in Breda. Het Kielegat is het volgens mij. En dit zijn de kenjer van een andere basisschool. Die gaan ook een leedje zo meteen ten gehoor brengen. Basisschool De Tovertuin is een fusieschool. Onder andere de Chameleon. En ook de Kantenkleer. Die zijn samen opgegangen in basisschool De Tovertuin. En dat nummer Multiculti, dat hebben we net ook al gehoord. Dit is dus het nummer van dit jaar van de Marotte. Multiculti. Alles tutti frutti. Maak een schelle kou. Allah, versteekt die jeder. Vasteloven bovenal. Wir sind Multiculti. Wunderschöne Welt. Jeder ist geliebt. Und ein Traum von Benezet. Ali Samira. Sefov Mohammed. Samen brengen weer de kleur. Gewoon een stad. Ja, vastelovend vieren. We spelen
Ja, applaus! Geweldig. Kulki. Basisschool de Tovertuin, waar dat hij als afsluiting zeg maar, van de Kenjeroptocht, maar ja, ik zeg wel als afsluiting. Er kent maar één traditionele afsluitingzin en dat is de appelsienenregen. Wim, hoe komt eigenlijk vandaan de traditie met het schmieten van appelsinen? Ja, ik denk als ze het woord zittert neemt en de neemt ook vastelavond, dan neemt ze automatisch ook appelsinen. Er zijn 3 momenten in Zittert altijd geweest waarbij appelsinen een grote rol spelen. Dat is vandaag natuurlijk met appelsinenschmieten na de intocht. Dat is straks met de grote optocht, want dat wordt in Zittert alleen maar gesmeten met appelsinen. Nee, met slok dus. Nee, met slok. Dat is dus not done, om het maar in zijn goed zitten te zeggen. En ja, wie gezegd, het is gezond, appelsien, laat dat voorop stellen. Ik kom zelf uit een gezin waar weer vroeger een gruitenzaak en fruit verkochten. Dus ik heb die dingen, zelfs wie nog niks houdt met vastelavond, al dik gegeten en moeten slikken. En je reurt het, ook dat is niet veranderd. De ken je gewoon, appelsien open. Ja. En als laatste wil ik nog gauw zeggen, de dinsdagmiddag is natuurlijk de middag in Zittert, waar het appelsien schmieten door de hoeres en de maskers ook plaatsvindt. Het is een bron van vitamines natuurlijk. En ja, vroeger vuren de vastentijd. Wou de vastelavondvereniging de Kenjer natuurlijk nog een extra vitamine metgeven. Voordat op schoon zich natuurlijk de vastentijd begoos. Ja, en dan kent ze appelsinen natuurlijk goed bij gebroken. Dat klopt, Tom. Want als ze dus geest vasten en die geest een aantal dingen laten, dan is het wel belangrijk dat ze veel vitamine binnenkrijgen is. Nou, appelsinen hebben dat en dan is dat natuurlijk metgenomen. Het zijn de momenten van de stadsprins Arno de Driede, maar zeker ook van deze man, de vorstmarot Frits van Beek de Eerste. De komende jaren de stadsprinsen gaan uitzuiken en de vastelavond in Zittert leidt. En kijk eens, graaien, de appelsinen. Ja, Tom, het is altijd toch, ondanks dat ze het nooit gedaan hebben, want het is dat maar 1 keer als prins. Het is juist nu op welke manier dat gesmeten wordt. Er wordt niet gekogeld, er wordt zo gesmeten dat ze makkelijk te vangen zijn. Onderhands ook, hè? Onderhands natuurlijk. In de optocht straks, de grote optocht, is dat het hangen, steeds dat het hoger, moet er soms het weer gooien. Geen enkel probleem, want er zijn gewoon verzekeringen afgesloten door de marotten. Mocht er eens een route kapot gaan. Ja, 10 jaar waren er ook nog een heel chic stadhuis hier op de markt. Dat is in het jaar dat zo'n prins was afgebroken. Dus ik ben de laatste prins geweest. En vanaf dat stadhuis de appelsinen toen uitgesmeten. Dat gebeurde toen door, hè? Dat klopt, ja. En zo weet iedere prins eigenlijk wel een bijzonder moment. Dat voor mij was inderdaad dit moment de laatste keer dat een prins ontvangen wordt op het stadhuis waar nu V&D staat. En daarna zijn ze gesmeten vanaf waar nu het Grieks restaurant is, vanaf dat balkon. Ook al van bij de kroon op sommige momenten. En nu hier dan van deze wagen, wat het doktercomité hier heeft geregeld, dat van hier de appelsinen gesmeten kunnen worden. En ze gaan zo meteen met tuten naar Oeseur, de jeugd. Er zijn er die er een sport wil maken om zoveel mogelijk van die appelsinen in een tuut van de bekende supermarkt te verzamelen. En daar kunnen ze de komende weken dan gebruik van maken. En je hoort het, dat woord appelsine, als je nu dinsdagmiddag het gelijk hebt om een zitter te zien, leef kijken, dan hoor je de hele middag niks anders dan van die rondtrekkende groepen appelsine. De kinderen zeggen dat nou en dan werden die uitgesmeten. Een van die bijzondere momenten voor de prinselijke familie. Want de stadsprins Arno, daar beleven er allemaal met. Maar ook zijn zuster, zijn brouwer, zijn vriendin, de pap en ook de mam, die zijn er natuurlijk bij. En dit zijn van die momenten waar ze over 10, 20, 30 jaar nog over kallen. Waarvan ze zeggen, wist ze nog jong toen, op de zondag de 8e van februari in 2015 op de markt zitten. Al die kenjer die stond te schrijven om appelsinen. Ja, Tom, en als ja, nu kan ze het net even niet meer zien, maar juist wel, er zijn er nog zat. Hè. De kisten staan nog verder om leeggemaakt te worden en dat gaat gegarandeerd ook gebeuren. Want er wordt natuurlijk niet op een appelsien meer of minder gekeken. Integendeel, ze gewoon niet grof van de handje. En grof bedoel ik dan natuurlijk niet voor geld, het gaat allemaal voor niks. Jean Arnolds,
dat waren de man die als eerste met de appelsine mocht schmieten. Dat waren namelijk de eerste stadsprins in Sittard. En dit jaar is het aan deze jong Arno. Het is ook een traditie die gewoon vast wie Sittard hoort. Daar zijn we de zuster van de prins, de nieuwe vorst Frits. Die natuurlijk zich ook niet onbetuigd leed. De pap Schmidt met. Ja, en zonder dat we het zien, wordt er op dit moment al druk op de achtergrondje geëvalueerd. Want het optochtcomité heeft naar aanleiding van deze kenjeroptocht ook weer een aantal knelpunten gezien. En dan gaan ze nu evalueren, gaan ze in de zomer uitwerken. En volgend jaar zien we de kenjeroptocht dan weer terug hier op L1. En dan zullen we zien wat ze verbeterd hebben. Ik wil bedanken Jolijn van Schuren, die op alle wagens geklommen is, die alle kenjer het ondervroeg in de optocht. Wim, dik van harte bedankt voor die verhalen over de historie van Sittard en de schone vastelavond. Voor dich ook Tom en voor u ook kijkers. Ja, want de vastelavond is bijna begonnen. Een kleine wijk door de dag. Je kent het volgen hier bij L1, verzin overal die. En verwens je dan ook een geweldige vastelavond hier vanuit Sittard vanaf de markt. Vastelavond samen. Van de stad, daar gaan de maskers met hun tuten door de straat.